Hoogsensitieve high sensation seekers worden gedreven door een intense gevoelsintensiteit. Ze worden niet gedreven door risico's zoeken, maar door de beleving, door een intense beleving van nieuwsgierigheid, van inspiratie, van interesse. Dan gaat het brein aan en kom je in actie. Hoe werkt dat nou? Deze video legt dat uit. Ik ben Saskia Kleijsen en ik maak video's over hoogsensitiviteit, hoogsensitieve high sensation seekers en persoonlijke ontwikkeling. Vind je dat leuk? Abonneer je dan even op het kanaal en als je daar dan toch bent, dan help je mij enorm door deze video te liken, want dat maakt mij weer zichtbaarder voor andere mensen. Het is dus ook super belangrijk om te blijven luisteren naar dit gevoel of naar de boodschap van de gevoelens die je ervaart. En niet alleen naar cognitieve bedachte doelen, stappenplannen, want dan gaat er iets mis in jouw systeem en raak je misschien te veel overprikkeld of onderprikkeld. En als je daarnaar luistert, dan ontstaat er ook een organische manier van leven. Of dat nu op je werk is, of in je privéleven, of in je onderneming. Op het moment dat jij luistert naar jouw gevoelsintensiteit, wordt het leven eigenlijk veel makkelijker en intuïtiever. Het eerste moment dat een hoogsensitief high sensation seeker brein aangaat, is het moment dat het zo gaat bubbelen en bruisen in je brein en dat je allerlei nieuwe plannetjes maakt. En dan is het net alsof er overal leuke ideeën vandaan komen. En het voelt heel sprankelend, enthousiasmerend. En je hebt er echt heel erg zin in. En je moet het echt vergelijken als een soort fontein die in je hoofd spuit. Met allemaal plannen en ideeën. Hoe iets anders kan, beter kan, efficiënter kan. Of meer creatie in de wereld brengt. Het maakt niet zoveel uit wat het is. Maar het bubbelt en bruist in deze fase. En die heb je ook heel erg nodig, want dit is heel erg inspirerend. Hier word je gedreven door vooral nieuwsgierigheid en interesse. En dat maakt ook dat je een enorme generalist bent. De valkuil in deze fase is dat je te veel naar al die plannetjes en ideetjes luistert. Want dan ga je niet meer voelen van hé, past dat nou echt bij mij? Is dat iets waar mijn hart harder van gaat kloppen? Waar mijn eigen motivatie van aangaat? Of is dit meer gericht op andere mensen? Want dat is meestal de valkuil waardoor je sneller weer leegloopt. Maar op het moment dat je iets vindt wat heel erg bijdraagt aan jouw zingeving en voldoening, dan kom je vol in actie. Dan ga je ervoor. Dan is het jouw uitdaging. Dan heb jij echt het gevoel dat jij hier iets de wereld in hebt te brengen. En dan kom je in actie en dan ga je ook tot uitvoering over. De valkuil hier is natuurlijk dat je overprikkeld raakt, dat je veel te hard gaat, veel te snel gaat, van alles erbij haalt en dat je niet even een pas op de plaats maakt. Vervolgens heb je eigenlijk alles gedaan en beleefd en misschien val je een beetje in herhaling en dan komt de fase van verveling. Ongemerkt word je wat onrustiger, heb je er wat minder zin in, trek je je wat terug, begin je meer te mopperen, word je onrustig, je hebt het gevoel dat je eigenlijk jezelf niet meer zo goed kan motiveren, niet meer goed aan kan gaan en dat snap je dan vaak ook niet, want ja, je was toch zo enthousiast en zo gedreven, maar eigenlijk heb je alles neergezet wat je wilde, je eigen interesse vervliegt. Andere mensen nemen het al over, het nieuwe is er vanaf, er komt een bepaalde routine en sleur. En dat is het moment dat het heel belangrijk is dat je gaat reflecteren. Past dit nog bij mij? Past het nog bij mijn why? Is dit waarom ik hier ben? Draag ik nu echt iets bij wat vanuit mij komt? Of kunnen andere mensen dat inmiddels ook gaan doen? Werk ik nog met de juiste mensen? Hier volgt heel veel reflectie. En de valkuil is dat je dit wil mijden. Want de meeste hoogsensitieve high sensation seekers houden hier niet van. En zijn geneigd om gelijk weer andere acties te doen. Weer terug te stappen in de actiemodus. En niet even rustig te voelen, te bedenken, te reflecteren. Verdiepgaand nadenken van wat hoort bij mij? Wat is nu de volgende stap? Wat maakt dat ik er nu niet zoveel zin meer in heb? Want daar moet je even goed bewust van worden. En niet als een kip zonder kop gewoon weer doorgaan, doorzetten of acuut stoppen en maar in wilde weg iets nieuws gaan beginnen. Nee, deze fase is heel erg nodig om goed te reflecteren wat je hier allemaal hebt gedaan. Wat voor jou in je gevoel
is afgerond. Niet zozeer het inhoudelijke resultaat moet leidend zijn, maar het gevoelsresultaat voor jouzelf. En op het moment dat je daaruit bent, dan kom je in een periode van bezinning. Dan is er een periode dat je eigenlijk heel goed weet wat je niet meer wil, maar nog niet weet wat je wel wil. En dit is ook een periode van stilte, van het verdragen dat je het niet weet, zodat de diepgaande informatieverwerking, je intuïtie, de ruimte krijgt om weer langzamerhand weer nieuwe sparkeltjes te vinden, waardoor je weer in de eerste fase komt. De valkuil is dat je hier jezelf gaat dwingen dat je het nu moet weten. En misschien wel advies in gaat vinden bij andere mensen. Want op dat moment raak je uit contact met jouw eigen gevoel, jouw eigen enthousiasme, je eigen intrinsieke motivatie. En dat is heel belangrijk om in deze fase weer te vinden. Alsof de zaadjes klaar liggen om op te ploppen, maar bij jou moet het nog eventjes sudderen. Het moet nog even broeden, het moet nog even voeding krijgen, voordat het weer overgaat in nieuwe inspiratie. En op dit moment, als je deze cyclus volgt, dan kan je zeggen, ja, dan ben je organisch aan het werk, dan ben je organisch aan het ondernemen, dan luister je heel erg naar jouw binnenwereld. En op het moment dat jouw binnenwereld meer naar buiten komt, dan zal je zien dat je veel meer energie houdt en inspiratie en blijheid. En dat is waar het over gaat bij een hoogsensitieve high sensation seeker. Je wil ontzettend blij zijn met de dingen die hij doet, want dat geeft energie.